Een Ierlien betocht timmerman Dwarsame Dennis een plan. Dwarsame en betaalbare wenten ontwikkel je voor de meesten in Friesland, maar ook troch de meesten in Friesland. Thierry mij Frieske ondernemers voerden dit project uit, voor een specifieke doelgroep. Starters, laten we daar maar op houden. Ik heb mijn hele leven prachtige woningen gebouwd voor mensen die wel centjes hebben. En een jaar geleden besloten om in de flexmarkt wat te gaan doen en te kijken of ik een biobased woning, dus met de houten materialen. Ik ben natuurlijk een timmerman, ik hou van de natuur. Dus om op die manier iets neer te zetten. Vanuit een loods in Burenwei werken Dennis heel wat uren aan het prototype huis. En om het zo duurzaam mogelijk te houden, sliep de rek. Dat is puur eigenlijk kostenbesparing geweest. Ik bedoel, elke dag heen en weer naar Zuidwest. We zitten hier in Noordoost, dat is natuurlijk kostbaar. En wil je een betaalbare woning ontwerpen, bedenken, daar zou je kosten moeten sparen, ergens, toch? Hetzelfde als het ontwerpen van een project. Ik heb natuurlijk wel iets in mijn gedachten waar deze misschien heen zou moeten. Maar fijn, het betaalbare project begint ook met een betaalbaar voortraject, denk ik dan. Dennis is dus dwaande om betaalbare wenten te maken. Maar wat is tegenwoordig betaalbaar? Appartementje tegenwoordig, €270.000. Het is nog minder dan de helft. Dus op die manier probeer ik, en dan ook nog eens een keer met Friese A-kwaliteit producten, een betaalbare woning te krijgen. Dus dat zou fantastisch zijn als we dat voor elkaar krijgen natuurlijk. Even een kopje koffie zetten. Brr. Eigenlijk is ook pas sinds een dag onze website online, dus niemand weet het eigenlijk nog. Dus we gaan nu proberen, dankzij jullie misschien ook wel, om te zeggen van we bestaan. Dus eigenlijk hoop ik dat het vanaf hier gaat rollen. Laten we daar maar op houden.